Goeiedag, kom maar in. In alle geval zo'n parkeerles, joh. Haast wel langer, dacht ik. Ik wie al dik over de 80, toen joeg ik nog steeds les. Toen we de kamer, toen hadden we er een fietsenzaak bij mij te leren. Toen koos best een muziekwinkel erbij gaan, maar dan mag er nou aan, want oors mag een hulp rodelleren. En dat kan nooit tot Safir kon dat nog dat ik daar een muziekwinkel kreeg. Nou, toen zeiden wij, het zijn een ander Albert en ik, nou dan doen we dat. En dan had ik een muziekwinkel gekregen. En wat voor instrumenten verkocht je dan? Nou, hoofdzakelijk accordeons. En gitaren natuurlijk. Jojo, wat meestal mandolineles of gitaarles? Meest gitaarles. Ja, dat winnen het voor die mandoline gewoon. Ze wonen het net meer. In Amsterdam wel toon van mandolineclub. Ik ga hier een club oprichten. Dan ga ik dan wel eens op planken en van het bordje weer dan, hè? En dan ga ik nog wel eens bij spelen. Ik kan geen noten meer zingen, dat is ook voor mij. Ja, daar ben ik wel vreselijk leuk, maar dat jou niet meer. Ben je wel eens zenuwachtig van optreden? Ik vind het heerlijk. Ik denk wel, ik hoop het goed gaat. Maar ja, dat denk je altijd. Een beetje ben je dat natuurlijk wel. Ach, ik speel je, dan hoor ik wel het op. Dan speel ik wel horen. Maar net zo heel vaak meer. Vorige keer gaan we even een hele moeilijke van. Het is een hele muzikale vrouw en ja, soms had ze wel eens een beetje moeite vooral om te zien, dus met de noten en zo, om dat echt te volgen. Maar ze kan erg goed op gehoor spelen en op die manier pikt ze het wel op en speelt ze altijd nog prima mee. RTV NOS.